Zo, dan ziet het hier toch een ganz stuk anders goed. En een heel stuk beter. Laat hem maar eens komen. Die zal gewoon de ogen opzetten. En dan vroeg ik hem langs de nazen weg. Of we nog wat voor wetenschapper zo spreken geleden hebben afgesproken. Dat is hij gegarandeerd vergeten. Daar ken ik hem lang genoeg voor. En dan laat ik die twee binnenkomen. Dat moment dat zou toch eigenlijk gefilmd moeten worden. Ja, even kijken. Dus wat moet ik hier nog? Kun je zo'n tooflaken opleggen? Zo. En dan laten we deze nog maar aanmodderen in zijn vetzooi. Deze. Voilà vandaag, jong. Daar wijkt aan deze een heel andere wind. Hoe heeft dat jong eigenlijk? Och, ook het meer erg zag. Dat kun benen. En deze laat ze die gewoon nog eens zien, jongens, wat kunnen ze doen? Och Jan, doe best, dan moest doen alweer. Ik kom alleen maar even vragen of er nog het van dat broodvlees over is van gisteren. Dat smaakte bewijzen van uitzondering gar niet zo slecht als anders. Ja, maar Jan, dat heb ze gisteren toch al zo fout gemaakt. Wie zuust u erop? Wilst dich gaan trouwen? Of is immers de pieboetje? Wie echt goed zijn, dat geef ik geen zak aan. En ik vraag me af wat ze nu weer in moest. Toen was er nog geleden energie. Hé, en hebt u geen andere zorg aan de kop als die eeuwige verreter van ligt? En met je net, maak het van die baan af, zeg je eens naar je poets, zo de niet erop die vieskleier. Zet ik voor mijn partij die 7 Thijs. Dan wil de paar pond viezigheid meer of minder toch niet op. Maar hoe blijft dat jong nu toch? Ja, dit is naar de stage gevaren. Ja, ik ben nog metgenomen. Maar de stage? Wat moest er dan op de stage? Ja, ik wil dat toch niet, hè. Ik lag onder de auto. Ja, zodat de pap mij niet kon vinden. Ja, op een gegeven moment vluchtte Thijs weg. En dan lag ik toch open en bloot. Ik wilde pap neven mij steen. Hé, met Thijs. Wat moest er dan op de stage? Er is soms het gezag. Ja, ik moest van hem vragen of zijn eigenwijze pap nog gaat te eten en te drinken voor mij had. Want zelf hou ik geen tijd. Ja, ik heb ook geen tijd. Ik zal je zeggen. Janne, vandaag is een hele bijzondere dag, jong. En dan kent ze best maar direct afhouden. Zonder eten en te drinken. Ja, zo is dat. Maar heb ze dan wel een tuikje voor mij? Tuikje? Wacht, dat zal ik wel hebben. Dan heb ik hier toch die jongens even. Hé Janne, hier heb je teuken gehoord. En wat voor een, jong. Dat is toch een soort teuken, hè? Maar wat moest ze ermee?
Het zussen toch. Een zak repareren. Wel, dat hebben we natuurlijk niet gehoord. Ja, zus, ja. Oh, dit is fijn. Kent ze dat in het vinger? En wegtrekken. Maar geen sticht me echt zo hongerig en durstig wegsturen. Ja, dan houdt Thijs toch gelijk. Toen er zei dat ze een egoïstische stiefkop is. Met de kop van een slangvormige hagedis. Kreeg ik nu nog het eten? Anders zeg ik het nog eens. Alsjeblieft. En hou af. Ja, te drinken is er niet. Lunch meneer nog gedaan is? Ja, ik moet van Thijs vragen of ik vandaag 10 bedkoos gebroken. Dat van hem wordt fris opgetrokken. En daarbij houden we dan nog zelf nodig. In mijn hoofdstuk geen zorg te maken, ik trek me de stevelen wel uit. Maar dokter, alsjeblieft, niets van in. Kom Jan. Ik heb mijn eigen bed nodig en er is ook zuiver opgetrokken. En nu op soedemieteren. Doe best een gemeene kerel. Dan heb ze dan misschien wel nog een sneeuwweg voor mij. Want aan die woord van u, daar zit een hele rare biesmaak. Ja, met een sneeuwweg erbij is het me nog een beetje te doen. Ja, het zal me spieten, maar veel eten in de week. Zal het kijken of je brood voor die gilden. Doe ik het ook voor. Nee, dan niet. En hoe het dat nu eigenlijk? Of moet meneer zo'n zonnig nu jongen goed hebben? Nee. Ja, dat heb ik volgende maand pas nu. Als ik me kom douchen. Zij kent ze dan wel die badhanddoek wassen met wasverzachter. Ja, en dan begint dat zo te sjoeren. Meteen het water. Eindelijk. Dit is nog een zwarmstroomvliegen. En hoe dat ferry gezeten heeft, of zus het trekken. Wow, wat zie je vandaan? Oh, nee, de naam zit er niet in de kop. Oh, Thees. Best het eindelijk, jong. Hey, Theeske. Vandaag, jong, is een hele bijzondere dag. Vandaag, voor 6 weken geleden, dat is een weddenschap afgesloten, maar dat zult ze wel vergeten zien. Ah, nee, papi. Dat ben ik helemaal niet vergeten. Toen best dat niet vergeten, jong. Een compliment voor dich. Ja. Zeg, maar dan zult ze het wel met me eens zien dat ik gewonnen heb. Laat me niet lachen, dit gewonnen. Ja, zeker heb ik gewonnen. Ja. Dat is duidelijk. Maar, Thijs Loester, wat mij betreft, jong, hoeven we daar echt geen punt van te maken. Weet ze wat? Zet een die actions.
Oh, ben je toch benieuwd? Ja, kijk het eens. Ik ga me zorgen dragen. Kijk zo. Als ik nu weer eens op een uur ga. En als ik dan ook tegen die dat zo doen, hè, dan. Ja, snap ze het niet. Deze. Het is allemaal even wennen, jongen. En het komt allemaal goed. En het stelt eigenlijk ook niks voor. Deze, wacht maar. Kom naar binnen. Kijk deze. Dit is In. En dat is Cecilia. Hey. Woensdag. Geloof me dat zorgendagen. De moeder voor mij. En de dochter voor dich, die mensen, als ze dat je broer drinkt. Oh, dus dat had je toen niet gedaan. In Elkering. En niks van mijn vrouw zat, ik mocht gewoon in tegen me zeggen. Zo, en nu dit. Stel je eens voor en zeg ins beste best. Ik ben Cecilia Elkerling. Ik ben de dochter van mijn man. En de pap is er al lang geleden vandoor gegaan. Gestorven is hij. Wie dik heb ik dat al niet gezegd, dat gestorven. En zit je niet immer aan die naaste peuteren. Ik heet, en dat moet ik toegeven, Cecilia. Maar de mogen zo glotje tegen me zeggen. Dat komt niet van Cecilia, maar het is een stuk makkelijker om te schrijven. Zit er toch niet zeggen dat peuteren, want bier. Ja, maar mam, ik ken het niet zo vlot. Zal ik nog maar eens opnieuw beginnen? Nee, ik kan maar bier hoe ze gebleven is. Ik ben 26 jaar. En wie het op school niet zo best wil gaan, heeft mam me gekocht bijgebracht. Wat mam zegt. Een man vindt het veel belangrijker dat een vrouw goed kan koken, als dat ze heel geleerd is. Goed, kijk, dat is goed gedaan. Nu nog het laatste. Ik was ook nog op de huishoudschool. En ik was nog nooit getrouwd. Goed. Ja, nooit gedaan. Hey, deze. Die deze. Oh, dat is een kwestie van smaak, pap. Bij winst zo stormmeuk, ze zeggen. Wie weet je dat? Ja, juist wie het zegt. Oh, zo. Zeg met deze. Ik ga me dat eigenlijk ganz anders goed gedaan. Ik ga me zorgen dat 42 het allebei een heel stuk makkelijker zou kunnen krijgen. Met z'n wie? Door samen de haven van het huwelijk binnen te varen. Ja, maar pap, dat heb ik zelf ook bedacht. Maar joh, dat is toch hartstikke geweldig. Wacht even. Wacht. Kom binnen. Wat mag ik je voorstellen? Dit is Gusta Jongbloed met haar dochter Debbie. Hallo, allemaal. God, Thijs. Dat is dus Tine Bach. Vult me greuze met zeg. Lang niet zo afgetaken en versleten als toen we beschreven hebben. Hoi, ik ben Debbie. Genau. Ja, Gusta, dat is inderdaad mijn pa. En die jongen twee, die kent ze bestaan van een zien verrassing in deze aangelegenheid. Oh, onze lieve Heer in de hemel. Die als geen vroom is in de boeren, nu wordt het weer. Zeg, en wat heeft dat te betekenen? Denk je met ons dat ze een goed licht bijgeven? Want weer wordt per slot van rekening de eerste. Oh, ik heb geen geluk met de mansmu. Net en er ook alleen. Mam, ik wil nog goed. Kees, zeg je hoe en deze huwelijk, dat kunt het allemaal wel goed. Zit je nog het keer op aangereden? Maar ik weet onmiddellijk in de klok. Want per slot van rekening wordt weer de eerste. En wat wilt Gerrie nog? Dat geeft dus niks. Maar dan ook absoluut niks aan. Bemoeit Gerig mijn lever met de geigenzaak. Moest het niet die fles behoorwater door het zwart? Oh, dat is een grote hoor. Terwijl weer de oudste rechten hebben. Wat denk je er wel dat je hier zit?
Stuk vlodder me dan. Ja, en als je nog één keer mijn man durft te beledigen, dan heb je een stamboom achter je krijgen. En dan toen ik naar de moeder, dan is toen ik nu je bed gaan bestellen. Oh ja. Stop ermee. Stop. Ik denk dat we die beter weer zo de logeerkamers kunnen brengen. Ik kan het zeker nog Kom. Oh, goed, ik doe rustig, heb ik niet opnemen. Kom dan de logeerkamer. Wie worden die echt? Ja, die logeerkamer, zeg je zit echt niet. Kom naar de logeerkamer. Goeie genade, zeg. Nou, deze. Dat begint dan goed, joh. Maar ik zal dit wel eens zeggen, hè. Wie kunt zich daar eigenlijk bij om weer een keer een foto te komen aanzetten? Ja, dat is apart, zeg. Ik heb eigenlijk gedacht als toen dat hij van die weddenschap, dat ze dat eigenlijk maar vergeten zou zijn. Hè. En toen komt die advertentie tegen in het kerkenblaadje niet in de deur. Moeder en dochter zoeken niet onbemiddeld en goed uitziende vader en zoon voor gemeenschappelijk naastrelatie. Huwelijk niet uitgesloten, hè pap. Onbemiddeld best niet, hè. Ja, voor de die nooit zeer moet hebben. Ja, pap kan zo niet anders hebben. Toch zie ik er een stukje beter goed natuurlijk. En toen heb ik geschreven op die advertentie. Ik heb me zo gedacht, die moeder van dich en die dochter natuurlijk van mij. Ja, althans, ik vond dat wel een logische gedachte. En werd ze zeker papa dat ik eigenlijk van de ganse weddenschap, ik word er eigenlijk graag nog steeds een punt van maken. Moest je luisteren, hè. Ik heb die twee van mij, hè. Die heb ik van Willem de Veerhangeleer betrokken, hè. 200 euro provisie. Hey, een stuk, hè? Nee. Jongens, zou ik zeggen dat ook een jonge stier van een gaat? Hé, maar ik heb wel gemerkt, hè. Die zijn erop gebrand om te trouwen. Ja, dat kent wel zin, pap, maar van die wel met de vrouw zetten wat vernoemen met die veer folie moeten. Twee moeten er weg, veer zijn er sowieso te veel. Daar heb je die geweest. Twee moeten er weg. Het beste de dochters en houten voor de moeders. Waarom de dochters? Terwijl wij hebben toch net zoveel als wij jongeren? Keesje, kent ze het spreekwoord niet, jong? Het zijn nog immer de oudste violen die Zwaanse muziek maken. Dat zal. We hebben beter voorstellen. Dat laat ik alle veer ertussen doet, preachen en niet in één viool maar muziek maakt. We moeten ze toch op de een of andere manier zo wie kunnen krijgen dat ze de kamer en de keuken en de rest van het huis een beetje naar voren krijgen. Denk ik daarvan, hè? Nee, slecht idee. Ja, dat dacht ik ook. Dat is zelf een heel goed idee. Hey, die loopt vrienden in de zaak gewoon. En dan zien we zelf wel bij de beste zien. Dan zeg ik hun pa dat dat onderdeel is van een tweewekelijkse proef die Dat is goed, joh. Ja, en dat we na die 2 weken dat we dan kijken welke koppel het beste is en die anderen sturen voor weg. Het is wat verdomd, die van dich die doet die helft. Ja. En die van mij doet mijn helft. Afgesproken. Dan gaan we ze dat nog gelijk vertellen, pap. Ik heb het lieg in de slaap, dat is een beetje opgeruimd. Dan heb ik alleen eens inderdaad vorige week ook geen aflopen. Hallo? Hallo? De zenen schijnen niet. Nou, dan zullen die jaren wel geen geluk hebben gehad met de zoektocht naar die desbetreffende dames. Ja, in dat geval zal de weddenschap wel weer met wederzijds goed van je zin opgeheven, zo te zeggen wegens gebrek aan dames. Oh, maar dan is de zaak overdracht ook nog immer hangende. En dan moet ik nog onverrichte zaken.
keren jou? Nee, eigenlijk niet. Dan maak je dan de kantje, wat grote schoen maar groter. Hallo. Niet weer en hier. Want per slotrekening wordt weer de eerst. Oeh, dat zou het. Veel zijn toch de beste. Dat zullen we wel eens zien. Mag dan. En doe die steeds in de weg, dus rot op. Ik ben Cecilia Elterling en ik hoor op de huishoudshow. Niks mee te maken, die is onbelangrijk. Mam, wat heb ik dan nu weer fout gedaan? Och, niks met Kate. Weet ze wat ze deed? Help niet maar met poetsen, hè? Maar waar gaat vlotter als Tido? En zo gaat het laten kapot te vallen of kapot te maken, hè? Te laten vallen of kapot te maken, daar. Nou, mam, dat is wat. Ik zal maar met de speel beginnen, niet? Goed, Daddy, maar maak vooruit. En denk eraan wat op het spel ligt. Hier met die kroeg, die is van ons. Zeg, wat wordt dat? Aflieven! Hier heb je de spul! Die stond aan onze kant en die wordt afgestopt. Ja, maar hoe dan? Hier met! Nee, dat is ook niet. Machina, dat ik een voorstel heb tot de oplossing. 49 ton, die met de hub hier niks mee te maken. En die kroeg is van mijn Cecilia en dat is basta. Dat zou nog zwaarder werden. En dat bij hij ze deze in de hand. Pop, help, die stond zich door de niet. Als dat zo doorgeet, hè, dan schikken we nog alweer de afloop van de proeftijd naar huis. Iedereen blijft op zijn eigen helft en aan het werk met die. Dido's in de goos. En dat is niet waar. En Dido, die lucht. Geen woord meer. Meneer de notaris, wat zegt u? Tja, hoe moet ik dat zeggen? Deze vrouwelijke vorm van lawaaierigheid, die is mij volkomen vreemd. Meneer de notaris komt, zit ik. En zet de vrug en een jongen in. Nee, alsjeblieft niet. Hè. Ik heb nog lang gekomen gehad met de vrouw hier van de vorige keer. Hè. Ik had nog wel vragen. Ja. Wem geeft er nu eigenlijk onder deze omstandigheden rekening houden met de vrucht die ik sterven van een gezond? De hoofd van ik overnemen. Meneer, Nee, dat jongen, nee, dat bedenkt moet ik dat nu nog zeggen. En wat die vrouw betreft, hè, dat weten we nog niet. Dat kent die zin of het kent die zin. Ja, maar het kan ook die of die zijn. Die zetten nog in de proef digitaal, dus dat is wel niet zien. Mam, Ja, Kees. ben ik nog klaar? Of zal ik nog maar eens opnieuw beginnen? Dat is toch het plan? Er zit gegarandeerd een millimeter dit stuk op. Doe dat. Oh man, hier liggen nog op stuf. Zeg, hoe is het klaar, hé? De notaris bedoel ik. Zeg, als je maar weet dat dat ons vrouw nu zijn, doe best alleen maar even de notariële gedeeltes. ja, ik moet zeggen dat de aanhouding en het uitzicht hierachter toch wel een beetje beperkt worden. Ja. Oh man, als een stieken.
over die jongen van onder de jong. Ja, ik hou het niet ook niet, anders gesteld. Als toen nog een keer de troep van Dijk uit in deze richting door te schuiven, dus toen een slag met een dweilende nek. Toen ik in de mond, want het is een Christus dat ik niet dat paard over de eierbullen. Ik zal dich, eierbulles, tot hola. Zeg! Als dat niet opwerkt, dan schikken we alle weer tot wat je vandaan gekomen is. Hoe is het vandaag? Hij heeft zich soms weer bij jullie ingegraven. Als ik hem te pakken kreeg, dan werd ik zo een vergeskopt aan een hoge bonden blauw. Moest ik daar onbesompen de zin kunt en met die pratsplot, die ging niet. Die kan ik weer op u beginnen. Boeren. Pas af. En wie de kooit heeft er op die manier, dan word ik ook vies gemaakt. Wie doet vies, varken? Nee, wat heeft dat te betekenen? Johan, uit welke inrichting ben je gestopt? Gelekt aan AVO. AVO. En nu is die potje wit. En dan mag ze steeds in die nutte steven lopen en die nutte brood. En dan mag ze terugkomen. Je hebt ze ook wel zeker gezien dat vrienden grote poets in het houten. Nou, nee. Maar die is haar aangekomen. En ze nou eens dat je beseft wat er nu gekomen is, kunt je gegarandeerd terug. Ik was gevoelig in omgang met dat vrouwelijke schoon. Dat is ik weet nog jarenlang met man te zeggen, wij zo niet meer gewend. Ik denk dat het maar beter tijd is dat ik wil gaan. Hè? Ah, nee. Maar men heeft op dit moment toch niet nodig. Hè? Ah, nee, nu blijf nog rustig zitten en heeft een hapje met de smid. Door ik omwille van mij vooral geen moeite. Dat is toch zeker geen moeite? Een hapje eten is toch zeker geen moeite, of wat? Moet ik de brood gaan goed doen? Man, Peert, ik zoek onder dat aan de oren. Ik ben er weer bij. Zwaar. Aan onze kant zijn we klaar. Veervels in de lamp. Waarom? Ik ben toch nog gar niet zo vies. Cecilie, de best klaar en de kun ze ook naar zich zegt dat ze klaar is, ze kunnen ze. Ja, mam, ik ben klaar en ik kom nu naar om. Goed zo. Ik word blij dat je er klaar zit. MST. Oude boek. Nog één keer mijn dochter onder de knieën durft te kijken. Weet je hoe je dat dit maakt? Begrepen? Waarom? Fransman gedaan. Fransman heeft de keuken al lang de moeder gezien. Nee, dat heb ik gewoon gedaan zo voor het eerste begin. En dan wil ik de kamer, en mijn slaapkamer, de slaapkamer van pap, en de logeerkamer, de kelder en de zolder. Die kunnen we morgen gedaan hebben, want ja, ik moet erover doen, en de huisholder, en de tuin, en de gaar, en Ja, hé, Thees. Om maar te zwiegen, van de berg vies wassen dat ik, hè. Dan moeten ze niet de verrekens kijken. Dat moet ook nog allemaal gewassen en gestreken worden. En voor de rest hebben die geen wensje meer. Oh ja, die wensen die mogen ook wel eens gewassen worden, zo vind ik zijn die. En die verdienen die anderen ook van die stuf. Oh, zeg, nou, ik denk dat het tijd wordt om te eten. Ik verrek van de honger. Hup, dames, allebei de tafelen dekken van de broodmaaltijd. Ja. Zeg. En van een aankomende echtgenoot, hè, dan mogen we toch wel op zijn minst kunnen verwachten, hè, dat ze weet wie ze een man moet verwennen, hè. En of.
Wat je nodig hebt, ligt in de ijskast en het gereedschap ligt in de kast. Pak de eieren wegstaat en maak de tafel in orde. Maar alleen die van ons. Pak ook het ding. Johan, wat een commandogroep is bij u ben ik gevallen. Nee, ja. Ja, maar die vrouw die zo beginnen te mannenhuishouding ook geen verbodige luxe zijn, hè? Ja, dan belief ik toch liever in de vaart die stal bij ons hebben. Zeg, hier met die worst, die is zo Blijf met die knauwen van mijn moers aan. Ze zien je dat het niet kisten kind. Debbie, laat haar niet te bang zijn. Kom hier met de woes. Die zijn twee en even met z'n allen in gaat gevallen, ja? Nu gaat allen in zitten, dan wordt eerst gegeten. Oh. Zo, pak aan, dan eet je even. Man, wat heb ik in een honger zit. Het is het eerste de beurt aan de heer des huizes. Debbie, Hier steekt dan niet zo'n dik's niet links, niets. Want anders stikken we ons en dan moeten we weer op zoek naar de nieuwe. Ja, dat is het. Ik ben Laat hem nog eens spreken, ja. Anders is het grootste dreun. zo. Alles zo naar binnen, dat past nog wel weer die. Zeg, kreeg je veel onder geld voor je zitten te doen? Dat is wel zeer net van u. Man, dat is echt een lieve woorden. Au! Jezus, een sheep, die kon ik in de vinger om. Ik heb tegen overleen naar gebeuren. Niet Cecilia zoals zal het nooit overkomen. Ik ben nou echt niet meer goed in glas met mijn burgertje. Nee, dat wordt bekend. Dan nu. Hé, dicht toch. Kom eens zien. Dicht te doen. Als Cecilia in staat, ze kent ik aan de Klaas. Nou zeg, dat is ook een flinke kameraad, hè? Ja, maar wie dochter denk ik ga die keer af vasthouden en niet de boven weten te weten. Misschien dat ik toch nog iets moet vasthouden. Als dat te veel spanning leidt. Als dit niet oppast, dan hou ik dit ook eens in je vast. Zeg,
hè? Dat gaat gewoon vanzelf uit de pot. Oh, meid, gelieken is gelukt. Hey, dat is een schommerik. Wat ik zeggen wil, misschien toevallig eens binnen zo'n gezin. Ik ken de voerlaans onder nergens vengelen. Ik heb hem in de garage gekeken, in de schuur, op de huishouden. Nergens een spoor van hem te zien. Ja, je moet er in ieder geval niet aan. Nou, wacht maar eens. Als ik dit te pakken krijg, dan stap ik hem een brood met 7 schuifdeuren. Hey, als toen ik eens rustig gedragen en die anderen die huid zijn niet met de voeten kant. Ik denk, die worden we ook hebben. Je kunt niet erover afbrengen aan de zin ontslagen. Ontslagen? Wat heeft dat dan moeten betekenen? Oh, ik heb het toch meteen gezegd, Os wil schijnen. Ik wil naar huis. Ik bedoel toch alleen maar voor vandaag. Erop zo haal je weer in, ja. Dat doe je best. Nu we kind te rust leggen en stoppen. En dan ruim met deze niet de rest, we lopen deze. Dat is goed, we ruimen wel. Geen denken aan. Dat doen de Debbie en ik wel. En dat had hier die dat veel ruimen wel op. Moest de horen. Het dat overjuiste Rio nog ja te zeggen. En nu heeft de motor en alle weer naar de kooi met die. Betekent dat dat we toch gebleven? Wat betekent dat? Kom. Wat? Ruim de tafel op. En de over dan de bed. En de weer de vleugel nog 5 uur. Breng even de kop. Kom Debbie, helemaal even met. En morgen zullen we die twee eens laten zien wat veel kent. Geef ik nog even een glas wien, verzorging alsjeblieft. Oh ja, dat geeft niet van later. Oh, waarom moet ik dat niet doen? Dit was toen deze. Die geeft hun een ganse fles nat. De skoolste veel weer van het. Ik zou gezegd, aan zwantoestanden zou ik wel aan kunnen winnen. Ik moet er weer aan denken, de hemel beware mij. Nee, dat wordt niks voor mij, dat zweer ik niet. Kijk eens steeds. Alsjeblieft. En laat hem die smaken. Dank je, Debbie. Datzelfde moest toen ook tegen Burn zeggen. Ja? Wat moet ik dan zeggen, mam? Dat wat zich moet laten smaken wat anders. Ja, scheur wat er al heeft gezegd. En zoek het nu niet in slecht. Het is klaar. En alweer het eerste. En ons tafel is zwaar. Maar kom dan, nu gaan we slapen. Goeienacht samen. Goeiedag. Goeie. Ik bedoel natuurlijk alleen de manslief. Goeienacht, Thijs. Goeienacht, Debbie. Zeg, ruim maar het fijn samen. En neem Cecilia, wens je die dan niet goeienacht? Oh jawel, goeienacht Cecilia. En ik? Wat Anne? Ik loester. Vergeet geen wekker te zetten. Nee, dat schaar geen meneer in het brief. Maar wacht maar, morgen zullen we uit alle nijvingen laten zien wie hier de beste is. En dan kunt stichter ook er niet over moet om ook tegen mijn Cecilia te zeggen. En probeer zwart te dreunen, goed kindje. Nou ja, nee.
je niet zomaar gaat horen op de tuin. Je gaat ze beustel, zeg ik tegen. Dat zal ik eens zeggen, hè. Liever een nest muis in mijn bed dan die prieën die kelder. Weet je dat kennen, zeg? Kijk ik maar eens wie die keuken moet zitten, joh. Oh, wacht even. Nee, maar die heb je al nog 2 heb je ook aan wie gedragen, hè? Hé, Theeske. Als ik me niet vergis, hè, jong. Vingst die Debbie wel leuk of niet soms? Nee, doe pannen lekker. Pak dich nog eens een snaps, ja? Geef eens een braadskuur. Die zit op jeugd eigenlijk. Met die weddenschap, weet je die jeugd wedden? Weddenschap? Wat voor een weddenschap? Ik weet gar niks van een weddenschap. Oh, die weddenschap. Oh. Wat een stom vraag natuurlijk. Ik natuurlijk wel eens. Of mens toen soms dat Jan werd weer met een vrouw moet omgaan. Dat was in mijn tijd toch wel het gans allemaal rood gesneden. Ja, dat waren nog het stieren. Zo, en dich? Pennen lekker. Moest er weer een snaps hebben. Hé, maar wacht even zeg. Ik weet nog een heel goeie mop. Moest je loezelen, die paperclipse Johnny. Kent ze die mop al van die naakse vrouw? Nee, ik geloof het niet. Ik hoor niet, maar het begin is wel hartstikke goed. Kom vannacht met mijn onschuldige dochter in bed. En ik moet daar zo helpen aan een kantje. Maar goed niet. Weet je toch gaan we dit aangeraakt? Ook al heb ik hem dat uitdrukkelijk gevraagd. Ik wil toch ook wel weten wie... Wil ze eens eindelijk die mondje had, Cecilia? Wat zijn dat voor toestijn? Die kruipt zomaar bij mij in bed. Waar zijn die in godsnaam? Daar heeft ze de voelaans eindelijk. Zeg Jan, maar nu vertel me eens, wie best toe bij dat Cecilia aan bed terechtkomen? Toen ik klaar was met eten en drinken, ben ik door de venster geklommen en heb me in bed gelegd. En toen ben ik in slaap gevallen. Dat is alles. En toen kroop die bij mij in bed. En die begoos mij overal te bevuren. En daarbij wil ze mij ook nog kussen. Ja, dat was alles. Kent je nagaan wat ik heb moeten metmaken? Ja, en op het einde ben ik maar in dat hangerbed gekropen. Ja, maar dat was nog een grotere verschrikking. Want die lag toch weer. Du hebt schaar geen schaamte in den brie om een weerloze oude vrouw te overwinnen, om de lussen op bot te vieren. Maar wacht maar, ik wacht maar.